Dit punt van energie gaat over jouw stabiliteit, jouw evenwichtigheid. Ook en juist als het schommelt. Wat bij mensen vaak gebeurt is dat als het moeilijk wordt, ja, misschien is het dan niks. Maar vaak wordt de deur dichtgeslagen uit onveiligheid of slachtofferschap of uit confrontatie door iets wat gebeurt. Maar de wereld die knapt direct op als we het gesprek open houden. De energiestroming is direct gaande. Direct. Er is direct een beweging als je het gesprek openlaat. En niet vanuit onveiligheid of wat dan ook, of moeilijkheid of ongemakkelijkheid, die deur maar dichtgooien in het leven. Op wat voor een moment dan ook. Dit punt is voor stabiliteitscreatie, dat juist als het moeilijk is, of als je de rust niet vindt, dat ik laat zien hoe we er doorheen kunnen bewegen, waardoor de stroming toch op gang blijft. Dus je kunt nog zo vaak wegrennen, dat maakt niet uit. Als jij weer open staat met jou, dan merk je weer dat een beweging kan plaatsvinden. Want voor stabiliteit is wel één ding nodig. Dat jij open staat met jou. Nu is dit punt heel erg plezierig, dus er zijn mensen die de lach veel meer kunnen ervaren dan meer dan ooit in hun leven. Het plezier, de glimlach van binnen. Dat je met je lijf lacht, terwijl je hier op aarde rondloopt. Nu is dit niet meer of minder dan een ander en hoe zich die voelt of kan ervaren. Want dat plezier en de lach van binnen, die houdt vanzelf weer een keer op, omdat je weer iets volgens ervaart. En juist dan, in die momenten, dat je weer even niet de lach kunt ervaren, blijf je open en houd je het gesprek. En voer je het gesprek met mij, of stel je juist je vragen, of stel je juist jou open. Ik beloof het je dat je dan weer ziet dat toch weer een volgende doorbeweging gebeurt en ontstaat. Veel fijner, veel lekkerder, veel echter en oprechter ook. In de beweging binnenin jou en je voelt je lekkerder. Dat is een garantie. Dus juist als je het niet weet, wees dan hier. Juist als het ook stroomt, wees dan ook dankbaar voor deze stroom hier. De energie die je kunt ervaren van vrede en kalmte en levensvreugde. Dit is een punt van stabiliteit en niet van rommel. Mochten er wijzigingen optreden in je leven, weet dan dat het natuurlijk een veel breder verhaal is. Want het gaat over het uitlijnen van jou, in de stabiliteitsfactor van jou. Een schommeling naar links of rechts, die hoort daar dan bij voor de uitlijning met jou, voor jouw stabiliteit. Er vinden heel veel misvattingen plaats, helaas onder mensen, waardoor ik dit allemaal uitleg. Als er verwarring optreedt, het puzzelen of onderzoeken of blijven zoeken, niet weten of de glimlach ervaren, het maakt allemaal niet uit. Alles heeft van doen hier in dit punt voor de harmoniseringsslag binnenin jou. Maar dan zul je wel open moeten houden en open moeten stellen
en jouw vorm moeten vinden net zo lang totdat het wel lukt. Want niet lukken is geen optie. Niet als je kiest voor harmonisatie binnenin jou. Voor de uitleiding door jou heen. Voor de ontmoeting dus met jou. En de meeste mensen op aarde gaan zichzelf nu voor het eerst zich echt ontmoeten met de natuurlijke connectie binnenin zichzelf. The power of origin. Een stabiliteitsgrondgegeven wat mensen nu allemaal leren, stapsgewijs met zichzelf. Degene die de deur dichtslaan, dat was wat ik wilde zeggen. Degene die de deur dichtslaan, krijgen allerhande conflict met zichzelf binnenin hun. Degene die open blijven en het dappere gesprek blijven voeren, allereerst met zichzelf en ook bijvoorbeeld met mij in dit punt, merkt een doorbeweging. Veel meer dan dat je die deur dichtgooit. Waardoor je je afsluit en isoleert en afscheidt ten opzichte van de rest van de wereld. Maar de wereld is niet tegen jou. En het punt van de eenheidsstructuren is met jou. Altijd, echt altijd. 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 Maar het is leren om dat toe te laten en om dat toe te staan. Om de energie van jou door jou heen toe te staan. Het mooie, het wonderschone, het plezierige. Stabiliteit creëren betekent dus niet dat je dat zomaar krijgt of dat doet. Het is het openzetten van jou, ondanks onveiligheid waarvan je denkt dat dat bestaat. Maar dat is niet. Het vraagt alleen leren om te gaan met jou over deze mechanismen binnen in de mensheid, waarover jij jouw eindeloze vragen kunt stellen aan mij. Het gaat over het erkennen van dat wat vastzit in jou en dat juist benoemen. Want wat gaat er dan in jou om? Weet die ander dat? Weet ik dat? Weet jij het wel van jouzelf? En ga daar dan eens mee zitten. Het gaat echt over jou en nooit over een ander. Dus ga eens op onderzoek uit, wat is dat dan, waarover kan jij het open gesprek voeren, waarbij je hem bij jou behoudt. Waar hebben we het dan over? En ervaar hoe je opknapt. Echt, ik beloof het je. Allerliefst voor jou, lieve vrienden. En dank je voor het openzetten van jou. Omdat je daarmee samenwerkt direct met het hele bestaan. En ook de wereld knapt hier direct van op als jij je open blijft stellen. Nogmaals, allerliefst en graag weer tot een volgend moment. You are, we do, it's Aya.